Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van de menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alles wat de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Tramm van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal, dankjewel dat jullie er weer zijn. We hebben vandaag een hele mooie show voor jullie samengesteld. En ik hoop dat jullie echt heel veel van gaan leren. We gaan verder vandaag met het Gligamesj Epos. De eerste initiatie van de mens. Want het is eigenlijk een initiatie. Een initiatie, mensen, is eigenlijk... Heel vaak praat ik over deze dingen. En misschien heb ik mezelf niet duidelijk gemaakt. Maar ik heb wel... In vorige afleveringen hebben we dat grondig erover gehad. Maar een initiatie is eigenlijk de basiskennis hebben over de dingen van de mensheid. Dus dat betekent ook onder andere hoe je zeg maar met elkaar moet omgaan en hoe wij met het universum moeten omgaan. Ja, dus daarin zitten natuurlijk heel veel opinies en heel veel. En wij gaan terug naar onze voorouders. Hoe hun het hebben gedaan en waarom de civilisatie van onze voorouders een stuk beter was dan die van ons. Wij denken dat onze voorouders geen technologie hadden, dat ze cavemen waren, zeg, mensen die in de grotten wonen en zo, met stenen en stokjes en dat soort dingen. Maar natuurlijk was er een periode van de tijdperk waar de mensheid in een hele fragiele en een soort van beginstadium zaten in de terminologieën van evolutie. Maar ze waren vele malen in harmonie met de natuur en één met de natuur dan nu. Nu denken we dat wij zeg maar helemaal separaat zijn, apart zijn van het universum. Dus de initiatie is het concepten, de basisconcepten van moraliteit. Wat betekent om moreel te handelen en moreel te zijn. Dat soort concepten zijn allang niet... Mensen kunnen me dat niet vertellen. Als ik iemand vraag van... Wat is een goed gedrag, wat is een slecht gedrag? En de antwoorden zijn verschillend. En als wij niet akkoord zijn, als we niet eens zijn met wat de waarheid is... dan krijgen we een scala van problemen, wat we nu eigenlijk al hebben in de wereld. Ja? Dus er is objectieve waarheid, daar komt het op neer. En daar hoeven wij geen opinie over te hebben. En Gligamesj Epos is 4000 jaar lange tabletten. Het verhaal is ouder dan 4000 jaar. Dus eigenlijk zelfs ouder dan de Bijbel. Dus, maar goed, we gaan er echt een mooie tijd van maken vandaag. Laten we even de sheet erbij pakken, want dat is vanuit daaruit kunnen we verder. Ja, eerste initiatie van de mens. Nou, mijn werk is hier. Ik ga hier niet zoveel tijd aan besteden meer. Mijn website is eigenlijk een hub van al mijn materialen. Dus als jij geïnteresseerd bent, dan kan je daar naartoe gaan. www.thegreatworkexperience.com om al mijn materiaal te vinden. Kijk alles in chronologische volgorde. Hallo. In chronologische volgorde. Dus begin met het oudste eerst. En het nieuwste moet je als laatst kijken. Ja, want ik ga beetje bij beetje, zeg maar, ga ik progressief naar nu toe. En er zijn zijn een aantal dingen die ik ook ga zeggen vandaag die je misschien niet begrijpt of nog niet weet. Dat komt omdat ik het al heb besproken en soms is het moeilijk om alles te herhalen. Maar dit is mijn boek, mensen. Ik zou zeggen, je krijgt het op Amazon, op bol.com en een aantal andere, zeg maar, grote platformen. Die kan je kopen. Ik zou zeggen, geef jezelf kans om een ander perspectief te bekijken en te lezen en te begrijpen, hopelijk. En want wat wij nu aan het doen zijn is natuurlijk troep. Oké? Dus er moet een verandering komen, grondig verandering komen in de gedachtegang van de mensen.
Uh, Voordat we verder gaan, zou ik wel heel graag willen dat je deze aflevering, goedenavond Anna, deze 3 afleveringen eerst bekijkt. De 2 eerste, dus zeg maar de Culte Bijbel. Dat is dan zeg maar de eerste daar, die je daar ziet zwart met heel veel bloed daarop. Dus de occulte kant van de Bijbel. De Bijbelserie moet je kijken, de Tarot-serie moet je kijken. En uiteindelijk, dit is de enige dat een losse podcast is dat dan de gereformeerde cultus van de staat. Dat is een 3 of 4 uur lange podcast, dus dat adviseer ik je ook om te kijken. Ja, dus die andere zijn series. Dus Culte Bijbel, volgens mij 13 of 14 afleveringen. Tarotkaart ook rond de 13, 14 afleveringen. Dus ja, er is genoeg kennis daar. Het zijn beginkennissen. Als je meer dieper in de materie wil gaan, dan adviseer ik je gewoon deel te nemen aan de masterclass. Ik heb al de studenten die ik nu al heb ik al een bericht gestuurd. Dus die hebben al toegang op de platform. Daar krijg je, en dan hebben we een paar monografen al daar gezet. We beginnen officieel 5 juli, mensen. 5 juli. En we gaan een groepsessie doen. Dus dat betekent dat ik met die groep een live sessie gaan doen. We gaan praten over de tarotkaarten. De tarotkaarten gaan we dan bestuderen op een gegeven moment. Dus het wordt een hele leuke masterclass. Dan gaan we een klein beetje dieper in de materie. Ja, een klein beetje eigenlijk heel erg veel. Je krijgt 101 monografen voor het leven. Dus monografen trouwens zijn, je kan ze een beetje vergelijken met artikelen. Ze zijn niet zo groot, dus je krijgt niet boeken en boeken en boeken lange teksten. Want ik begrijp ook wel dat mensen tegenwoordig geen tijd hebben om te lezen. Maar een monograaf is eigenlijk een stukje tekst over een bepaald onderwerp. En het idee is dat je dan zeg maar triggert om over het onderwerp te gaan denken. Ja? Dus ik heb 101 door de hele masterclass heen. Dus er zijn gewoon teksten over de onderwerpen die we gaan bespreken. Bijvoorbeeld de somatische psychologie, NLP, symbolische systemen. En we praten over de tarot. Ik heb over alle tarotkaarten heb ik helemaal uitgebreid besproken in de masterclass natuurlijk. Ja? Dus daarom is het ook handig om die tarot-serie die ik al heb besproken in eigen pad te gaan kijken. Ik ga natuurlijk dieper in trouwens. Dus, maar goed. We beginnen. Het is eigenlijk voor degenen die geïnteresseerd zijn. Krijg je een volledige toegang tot de platform. Ik heb net gezegd 101, meer dan 101 zelfs aan monografen. Je krijgt een tarot software. En wat ik ook heel vaak vergeet te vertellen is dat je dan 2 terabyte plus aan digitale media krijgt. Dus video, audio en boeken, artikelen, etc. Dus dat al is de moeite waard, laten we het even zo zeggen. Je krijgt documenten en teksten en van alles en nog wat daar in de bibliotheek. Dus ik heb een bibliotheek. En het is eigenlijk een grote bibliotheek, alle soorten type boeken erin. Dus het zijn boeken voor je hele leven zelfs, die 2 terabyte. Het zijn 2 terabyte plus zelfs. Het is meer dan 2 terabyte. Oké? Dus ik heb al 10 mensen. Ik heb die mensen ik heb volgens mij 13 mensen zelfs. En die zijn al. Dus als jij hebt aangemeld en je hebt nog geen e-mail gekregen van mij met je gebruikersnaam en wachtwoord. Probeer mij nog een keer te mailen op info@thegreatworkexperience.com. Anders probeer Pika Pika platform een bericht te sturen en dan krijg ik wel vanuit de Pika Pika team krijg ik wel dan een bericht. Dit is dan de software. Zo ziet het eruit. Dit is wat je krijgt. Dit is gewoon een beetje om jou een beetje warmpjes te maken wat je dan gaat krijgen. Ja, dus
de software die gaat ook over heel veel dingen. We praten over numerologie daar. We bespreken alle kaarten. En die heeft ook een link met de masterclass. Dus wat je dan zeg maar in de monografen gaat lezen, dan komen we eigenlijk op een gegeven moment ook weer terug in de software. Dus er is een link tussen die twee. Dus het is best wel interessant om... ja. Voor nu bieden we ook yoga. Ik heb een gecertificeerde yoga leerkracht die de mensen zullen gaan begeleiden met yoga. Die is ook al begonnen. Dus als je nu aanmeldt, de early birds noem ik dat dan krijgen ze nu al toegang tot de platform en dan krijgen ze ook meteen de yoga lessen. Ja, je krijgt dan toegang tot de platform en je krijgt dan zeg maar groepsles. De lessen zijn niet alleen maar zomaar gymnastiek. Elke yoga pose, elke yoga concept, die wordt ook besproken. Dus je krijgt dan zeg maar vanuit de Oosterse zeg maar, tradities krijg je heel veel lessen. De leerkracht zelf is getraind door zeg maar een bekende yoga scholen in India. Dus het is voor de serieuze, laten we het even zo zeggen. En ja, die krijg je ook daarbij als je dat graag wil. Daarnaast hebben we ook de Detox Fast programma. Daar gaan we gewoon jouw handje vasthouden. Voor degenen die niet weten hoe ze dan zeg maar over moeten gaan naar een periodiek vasten. En wat ze hem eigenlijk moet drinken. En wat je moet innemen in jouw lichaam in die momenten, in die vastperiode. Zodat je je vast niet breekt, et cetera. Want er zijn dingen die je van ons krijgt. Om ervoor te zorgen dat je een gezonde vastperiode ingaat. Ik ben zelf, volgens mij nu zitten we zeker richting de 5 jaar dat ik zo vast, als het niet meer is. En ik ben jarenlang, ik was eerst vegetarisch en daarna vegan nu. In ieder geval 20 tot meer dan 25 jaar niet ziek geworden. Dus het heeft zijn voordelen, dat even zo zeggen. Ja? Niks tegen de mensen die vlees eten. Maar als jij een optimale gezondheid wil gaan creëren in jouw eigen lijf, dan is dit verhaal jou aangeraden. Dit noemen we dan de grote bundel. Dat is waar je dan, zeg maar, je maalt je aan voor alle 4. De masterclass is door 2. Je hebt een stukje van practitioner. Dat is het stukje waar je voor jezelf herprogrammeert en jezelf anders opstelt en jezelf verandert en transformeert. En de masterclass van, zeg maar, je hebt de practitioner en de master. En de master aspect van de masterclass is wanneer jij, zeg maar, een andere helpt om ook zelf de pad op te gaan, laten we het even zo noemen. Zelf de transformatie durft aan te gaan. Dan help je ze dan ook. Alles is 77 euro. Dat is een symbolische prijs. Je geeft wat je kan. Donatie is www.thegreatworkexperience.com/donations.html. Daar krijg je dan verschillende manieren om te doneren. Ik accepteer eigenlijk vrijwel alles. Als je daar iets krijgt, bijvoorbeeld, ik accepteer ook cryptocurrencies en dat soort dingen. Nou, als jij iets hebt die je wil gaan doneren, die vergelijkbaar is met het bedrag, dan het bedrag dat ik aangeef is 77 euro, $111. En symbolische prijzen. Dus je geeft wat je kan. Want ik wil alleen maar serieuze mensen hebben. Of tenminste mensen die mijn werk serieus nemen. Laat het even zo zeggen. Oké. Niks is nieuws onder de zon, mensen. Zoals ik net zei. Dat betekent ook dat de waarheid absoluut is. Ik weet dat heel veel mensen meer problemen hiermee hebben. Ja. Maar ja, je kan hoog en laag springen, maar de zon komt in het oosten morgen. En de dag daarna, en de dag daarna, en de dag daarna. Je kan wel je opinie hebben, maar het gaat niet veranderen. Dus aan andere woorden, waarheid zijn feiten. Dus op het moment dat mensen zeggen waarheid bestaat niet, wat je dan zegt tegen mij is dat feiten bestaan niet. En dat is dan absurd. Ja? En omdat waarheid bestaat, ja, dan betekent dat er
over nagedacht moet worden dan over de mensheid in het algemeen, hoe ze dan omgaan met de waarheid. Want dat is het hem juist. Heel vaak mensen durven de waarheid niet aan te kijken in het oog. Ze willen niet horen. Ze willen in een fantasiewereld, wat ik dan noem, de la la land leven. Ja? En denken dat alles goed komt. En het universum vertelt ons anders. Want kijk rondom in de wereld, zou ik zeggen. Dan zal je zien. Nou, ik ga heel snel hieruit. Hier doorheen. Dit is geen religieuze presentatie natuurlijk. Ik ben geen religieus persoon überhaupt. Ja. Ik geloof wel dat er een hogere macht is. Maar ik ben niet religieus in de zin van het aanbidden van een hogere macht. Dat soort dingen zijn allemaal niet nodig. Het is een gezonde mix tussen, ik weet dat er een hogere entiteit is. En ik begrijp ook wel dat die hogere entiteit geen geheimen voor ons heeft. Dus dat je dan de meeste dingen gewoon kan weten. Dat wij het nog niet in staat zijn om bepaalde dingen te begrijpen, dat zit meer aan ons dan aan, zeg maar, het universum. Dus dit is ook geen atheïsme, dus alsjeblieft zeg. Oké, Mesopotamië. Het zit in het Midden-Oosten. Het Gligamesj Epos, die speelt zich af in Mesopotamië. Althans, Gilgamesh is een Mesopotamische held. Ja? En hier zie je dan zeg maar 3 rode puntjes. En Uruk is daar in Sumer. Ja? En Babylon en Nineveh, die zitten in de Bijbel. Dus daarom heb ik ze daar gezet. Ja? En hou een beetje in de gaten dat de tijdperken van deze steden, die zijn verschillend. Dus die Babylon en Nineveh en Sumer en Uruk betekent niet dat ze dan op dezelfde tijdstip. Wat mensen blijven. Ik begrijp dit ook. Ik bedoel, mijn kinderen hebben me een keertje dit gevraagd. Waarom veranderen de namen van de plekken? Op een of andere manier, de mensen die vinden het leuk om de namen continu te blijven veranderen van plekken. En het wordt soms is super irritant als je dan terug wil gaan in de tijd en begrijpen wat waar zit. Daarom geef ik deze plattegrond continu. En ik gebruik hier gewoon de namen die wij kennen. En dan kan je een beetje, zeg maar, begrijpen waarover we het hebben. En welke regio. Dit is de Midden-Oosten. En trouwens, ik vind het ook niet leuk om het woord Midden-Oosten te gebruiken. Omdat het Midden-Oosten is een naam die gebruikt wordt door het Britse imperium. Door het veroveren en overname van verschillende plekken. Dus het is eigenlijk ik zou zelf zeggen, zo'n soort slavenbenaming. Maar het idee is dat het dan zeg maar in het oosten van Engeland zit. Ja, dus daar, en dan heb je natuurlijk de Midden-Oosten en de Verre Oosten, zeggen ze altijd. Ja? De Far East en de Middle East. Maar het is eigenlijk dezelfde plek nu, waar nu ook de hele oorlog afspeelt in Iran. Ja, dus als je daar ziet dan de Perzische Golf daar, helemaal beneden heb je natuurlijk de straat van Hormuz. Dus het is alleen maar een klein beetje voor de oriëntatie, zodat je een klein beetje weet waar het allemaal afspeelt. Zeg maar het verhaal, wanneer je dan zeg maar het Gilgamesh-epos leest, dan praten we over de 12 tabletten, die zijn in Nineveh, dat zit ook daarop, de eerste rode bolletje daar is Nineveh. Zijn die tabletten gevonden, meer dan 4000 jaar oud. En dat waren dan zeg maar de Babylonische, de meest complete versie is dan gevonden daar. Want het verhaal is, er zijn meer tabletten gevonden in de regio van Mesopotamië. Ja, zelfs ook in Babylon zijn er tabletten gevonden en zo. Maar de meest complete is gevonden in Nineveh door de koning Ashurbanipal. Ja, dus dat is dan de naam van de koning die dan een bibliotheek had. En hij had meer, I think van 500.000 heb ik in mijn eerste aflevering hebben we erover gehad. 500.000 tabletten. En de meest complete versie. Dus als je ik heb het nu, de Nederlandse en de Engelse versie op mijn website gezet. Dus je kan de boeken gewoon gratis downloaden bij me. En als je die leest, dan zie je ook dat er gewoon, je leest het en dan zitten gewoon, streepjes. Want die stukjes teksten, die zijn er niet. En dan gaan ze verder met de teksten.
Dus op een of andere manier hebben ze die teksten bij elkaar gebracht en hebben we het mooie verhaal van Gilgamesh kunnen bij elkaar weer samenstellen. Dat is heel mooi. Nou, in ieder geval, dan weten jullie dat. Dus met Uruk daar in de buurt, in Sumer, heel dicht bij Babylon, speelt het verhaal zich af. Zoals ik altijd zeg, mensen, net als bij de Bijbel, de plekken in de mythologie, die bestaan meestal. Want die cultuur, die willen jou een beetje een referentiekader geven. Ja? Maar dat betekent niet dat alles wat ze dan vertellen waar is. Ja, want straks ga je ook zien, hè, krijg je dus de stier van de hemel. Het is allemaal symbolische teksten, symbolische verhalen, symbolische. Dus niet alles is één op één. Het gaat niet zomaar. Net als ik zeg altijd, hè, ik bedoel, New York bestaat. En dus het verhaal van Spider-Man, die speelt zich af in New York. Dat betekent niet dat Spider-Man bestaat. Ja? Dus hou dat een beetje in de gaten. Trouwens, het verhaal van Spider-Man komt uit Afrika ergens. En dan dat verhaal, heel veel Antillianen weten niet, het verhaal van Compananzi is het verhaal van Spider-Man. Het is een verhaal die kwam uit Afrika. En op een of andere manier heeft hij dan zeg maar een vorm gekregen als Spider-Man in de westerse mythologische hoek. Maar het is een Afrikaans, dus ook heel veel mensen weten niet eens dat Compananzi ook het was een god. En die hamer de hamer van Thor in de handen van de Compananzi, dat was ook, ik ben de naam even vergeten van die god. Maar het was een Afrikaans god trouwens. Voor degenen die dat niet wisten. Maar goed. Wat gaan we vandaag bespreken, mensen? Het is heel leuk. De blad 6 gaan we sowieso over hebben. Gaan we over Ishtar hebben. Ishtar, van waar de Easter in het Engels, de Pasen, het is Easter, vandaan komt, is Ishtar. Dat was een godin van toen. Hetzelfde als Inanna. Ook een godin. We gaan praten over verlangen, seks, macht, verleiding. We gaan hebben over de psychologie van begeerte, van verlangen. Wat gebeurt er hier in het brein? We gaan praten over de goddelijke mannelijke. Wat betekent om een man te zijn? We gaan praten over de goddelijke vrouwelijke. Wat betekent om een vrouw te zijn? Dus balans tussen beide krachten. En we gaan over de tarotkracht. En de geliefde gaan we erover hebben. Want klaarblijkelijk, die 2 tarotkaarten, dat zijn de staten in de bewustzijn die dan besproken wordt in dit tablet 6. Dus zoals je weet, tarot is de staat van bewustzijn. Dus elke tarotkaart, vooral de grote arcana, die spreekt aan de ziel. Dus want de kaarten zijn, die kaarten, vooral in de grote arcana, die spreekt over de staten van bewustzijn, maar het is eigenlijk de reis, ja, van de ziel. Ja? Dat is eigenlijk heel belangrijk om te begrijpen. Want we komen uit een reis. En ik vergeten, Gilgamesh en Enkidu hebben besloten om een reis te doen. Dus dat is die reis, dezelfde reis. De tradities praten altijd over een reis. En aan mensen, het is een proces. Dus de reis is eigenlijk het proces die je ingaat van transformatie. Daar verwijst de reis continu naar. Dus elke keer als je dan een uitdaging tegenkomt en als het ware het leven vraagt van jou voor actie, dan kan je kiezen om een actie te doen of geen actie te doen. En de consequenties daarvan, want je hebt altijd consequenties, mensen, die moet je dan gewoon dragen. Die moet je dan gewoon betalen. Er is niks gratis in de wereld. Zero. Er is iets dat heet de wet van balans. Voor alles wat jij wil, of voor alles wat je krijgt, moet er gewoon voor betaald worden. The end. Dus stoppen met die fantasiegedrag van mensen. Dat is ook één ding wat transformatie vraagt. Corrupte ideeën uit de gedachten van de mensen wegpoetsen. We hebben veel corrupte en schuine ideeën over het leven en over de werkelijkheid. En die moet weggepoetst worden. En dit is wat heel vaak de tradities zijn voor bedoeld geweest. Scholen vroeger, hun taak was om het verzuiveren van
de ziel en de gedachten van de mensen, van de kinderen. Nu is het leren van rekenen en zo dingen, zodat je fucking slaaf kan zijn in de wereld. Dat is het. Ja, dus hou een beetje in de gaten die verschillen. Dus het is heel moeilijk om te praten met mensen, bij mij vooral. Ik probeer het heel vaak, probeer ik het op een hele begrijpelijk en standaard. Maar het is heel moeilijk, want als ik praat bijvoorbeeld over waarheid, ja, heel veel mensen denken van, oh, ik ben verkeerd bezig, of de waarheid bestaat niet, of weet je. Dus het is heel moeilijk. Want, en dan om met die persoon te communiceren, moet hij eerst begrijpen wat bedoeld wordt met waarheid. En dan pas kan je een gesprek met die persoon voeren. En dat is de reden voor initiatie. Want in principe, je kan niet met iemand praten als je niet eens de basisdingen begrijpt. Ja? Dus ik hoop dat dat duidelijk is. Want ja, het is nou eenmaal zo. Dus de vraag die ik altijd stel om mensen een beetje wakker te krijgen of een beetje te triggeren is: wat als jij niet bent wie je denkt dat je bent? Dus de keuzes die je maakt elke dag, de ideeën die je hebt in je hoofd. Ja? Wie zegt dat dat van jou zijn? Heel vaak, ik kan je eigenlijk 1000% vertellen dat de meeste mensen die gedachtegangen die ze mee rondlopen niet eens van hun is. Ze hebben het ook op televisie gehoord, van hun ouders gehoord, van televisie. En dat hebben ze dan als waar of als basis en standaard overgenomen en in hun gedachtegang en rondlopen als idioten in de wereld. En dan denken ze dat, en dan meten ze alles in de wereld door die lenzen. Ze kijken naar alles in de wereld door die lenzen. Terwijl die lens die ze dan dragen gewoon corrupt is. Ja? Dan moet je dat moet je het gewoon voorstellen. Als je lens waar je de wereld in ziet, doorheen ziet, als die dan corrupt is. Dan zie je en hoe weet ik dat? Omdat de wereld gewoon een puinhoop is. Daarom weet ik het. Dat is gewoon niet zo moeilijk. Want de wet van balans zegt, of zelfs sterker nog, de wet van correspondentie en de wet van karma, kan je zeggen, van oorzaak en gevolg, die zegt, wat je zaait, dat zal je oosten. Dus je krijgt niks waar jij niet hebt ingevoerd. Dus je input is belangrijk als mens en collectief ook als mensheid. Ja? Dus als de mensheid foutieve input geeft, krijgen we gewoon troep. En die troep zie je overal nu. Men wil praten over evolutie, maar wij zijn geen grammetje vooruitgekomen. We hebben een paar speelgoedjes erbij gekregen, dat is wat anders. Zie je, dat is dan zeg maar de kromme van mensen. Mensen denken, oh, we hebben een iPhone nu en we kunnen met de mobiele telefoon, we kunnen bellen en al die andere onzin. Dat betekent, we zijn vooruit gegaan. Nee, we zijn alleen maar misschien een beetje slim geworden in het maken van die dingen zelfs. Maar we hebben het niet bedacht. Maar we zijn niet wijzer geworden. Er is een verschil, een grote verschil. Wijsheid is niet slim zijn. Ja? Dus wat als je dan zeg maar niet bent wat je denkt dat je bent? Dus waar zijn we gebleven? We hebben gesproken, tablet 1 gaat over ego. Gligamesj representeert ego zelf. Toen kwam Enkidu in tablet 2. En toen hebben ze besloten om een reis in te gaan. Dus de reis voor transformatie, zeg ik altijd. En toen hebben ze angst geconfronteerd. Dat is de Humbaba. Humbaba, die was eigenlijk twee dingen. Het was een bescherming een beschermer van de woud. Van de bos. En maar voor Gligamesj was het een monster. Iets dat geconfronteerd moet worden. Dus angst, het representeert eigenlijk je angst voor het oog gezien. Zeg maar confronteren met je grootste angst. Met je grote angst, confrontatie aangaan met je grootste angst. Wat jij het meest niet durft te doen. Ja? En heel veel mensen winnen hiervan. Dus de eerste test, de meeste mensen die komen er doorheen. De angst overwinnen.
Ja? Maar de tweede test, dat is de test van verlangen. Wanneer dat je overwint, dan word je cocky. Cocky in het Engels betekent, je wordt een klootzak. Je krijgt hoogmoed. Ja, de ego, dus de Gilgamesh zelf, wordt groter. Je gaat langs je schoenen lopen, zeggen ze. Ja? Dus na elke overwinning komt er meer test. Je denkt van, ik ben klaar. Nee, je bent nog niet klaar. Verlangen komt nu. Hè? Dus het is, na elke overwinning verschijnt een nieuwe test. Dus dat is niet angst meer, maar aantrekking, genot, macht, bezit. Die dingen je gaat nu zeg maar de tweede test in. Hoe ga je om met verlangen? Hoe ga je om met genot? Hoe ga je om met macht? En hoe ga je om met bezit? Dus wat jou het eerst tegenhield, zeg maar, probeer jou nu te verleiden. Dus wat jij nu, zeg maar, vroeger misschien, maar nee, wanneer je dan, zeg maar, je angst hebt overwonnen, dan beginnen die dingen te komen dan. Ja? Hoe ga je mee om nu? Nou, even het verhaal heel kort bespreken. Wat gebeurt er in tablet 6? Dus dan praat je over Ishtar. Ishtar ziet Gilgamesh. Dus nadat Gilgamesh en Enkidu Humbaba hebben verslaan in tablet 5, ziet Ishtar Gilgamesh. En Ishtar die werd, je kan zeggen, verliefd op Gilgamesh. Hij zag gewoon een grote man, sterk. En zij verlangt hem. Zij biedt hem macht, rijkdom en status. En zij wil natuurlijk, zij wil verenigen. Met andere woorden, zij wil met Gilgamesh naar bed. Zij wil zijn vrouw worden, de vrouw van Gilgamesh worden. Ja? Maar Gilgamesh weigert haar. Maar niet uit haat, maar uit inzicht. Want Gilgamesh wist haar vorige verhaal van Ishtar. Want Ishtar die was vrijwel bekend als iemand die mannen niet alleen maar verslindt, maar ook hoofdpijn bracht. Ja? Dus Gilgamesh die herinnert zich de vorige geliefde van Ishtar, de destructieve aard van Ishtar en hoe zij verandert in gedachten. Dus Ishtar was niet stabiel. Dus wat Gilgamesh zag dan, als je het verhaal leest, dan zag hij dan schoonheid zonder stabiliteit. Ze zag verlangen zonder trouw. Dus Ishtar was niet iemand die trouw zou zijn. Aantrekking zonder waarheid. Ja. Maar eigenlijk is Ishtar niet alleen maar een vrouw. Ishtar representeert in de traditie zelf Venus. Dus dat is dan de Venus en dat is kaartnummer, zeg maar tarotkaart nummer 3 zelfs. Die heb ik niet hier in het verhaal vermeld, want ik zag er zijn 2 andere kaarten die een klein beetje beter aansluiten hier. Maar, want voor mij is het meer de les. Maar Ishtar zelf is de kaart nummer 3 op de tarotkaart. Dat is dan zeg maar de Empress. De godin Ishtar is het eigenlijk. Of Inanna. Dat is ook de godin Inanna. Ja? En Venus regeert Taurus. Je gaat zien ook in het verhaal, gaan ze ook praten over de stier. Ze regeert de stier. Ja, dus zo zie ik ook, zo weet je ook dat het heeft te maken met mythologieën. En heeft te maken met de tradities en de lessen die dan gegeven worden in de tradities. Ze zijn allemaal min of meer, ze hebben alleen maar andere namen. De patronen komen continu weer keer op keer terug. Je moet dan zeg maar de link kunnen leggen. Ja? Maar wat representeert Venus? Een vrouw. Het representeert verlangen, lust. Het representeert vruchtbaarheid. En voornamelijk de morgenster. Dus wanneer de Bijbel praat over de morgenster, hè, mensen, dan heeft hij niet. De morgenster is Lucifer. Lucifer betekent lichtdrager. De drager van licht. Ja? Volgens mij was het in Grieks als Phosphorus. Hetzelfde. Phosphorus, dat betekent ook lichtbrenger. Dus Lucifer is ook lichtbrenger. Ja? Dus Venus is de morgenster. Nou,
Wat is dan, waarom noemen ze dan Venus de morgen? Ik ga je een klein beetje astrologie leren. Ja, het is omdat bijvoorbeeld nu Venus is is niet de morgenster, het is ehm, je kan zeggen de nachtster, of niet de nachtster, wat noem je dan, rond 6 uur. Anyway, dus in de morgen en dan 's avonds. Ja, 6 uur wordt 's avonds. Ja, dus dan kan je zeggen dat Venus dan de 's avondster is. Ja, wanneer de zon ondergaat, dan zie je dan zeg maar, als je dan zeg maar in de westen kijkt, dan zie je daar Venus als ster. Nou, Venus natuurlijk, ik bedoel, is geen ster. Ja, het is een planeet. Dat begrijp ik ook wel. Maar ze noemde Venus een morgenster, omdat hij natuurlijk als je het ziet in de lucht, dus letterlijk in de hemelen, lijkt het op een ster, omdat hij licht geeft. Oké? Dus dat is de reden waarom ze hem de morgenster geven. Dus dan weet ik, wanneer ik Venus zie bij de zonsondergang, dan weet ik dat Venus is eigenlijk in de oosten is van de zon. Vanuit de optiek van de aarde. Dus als je op de aarde zit en je kijkt naar de zon, quote unquote, want je kan niet naar de zon kijken, dan is Venus aan het oosten kant en aan het oosten van de zon. Maar wanneer Venus aan het westen is van de zon, zie je hem in de ochtend. Dus voordat de zon opgaat, dan zie je Venus eerst als een ster. En ze noemen hem, eigenlijk wat ze daarmee bedoelen is, Venus verkondigt de zoon. Dat is dan zeg maar in dit geval de zon. Ja? Dus Venus verkondigt licht, die komen zal. Die brengt licht in de dag. Dat is goed nieuws. Ja? Dus dat symbolisch, het praat over symboliek. Hè? Symbolisch is dat natuurlijk heel krachtig. Dus dit is zeg maar de vrouwelijke energie die het licht aankondigt. Ja? En dat wordt bedoeld met de morgenster. In de Bijbel praten ze ook over de felle morgenster, dus de bright morning star in het Engels. Dat is dan de felle morgenster, dat is de zon. Ja? Dat is een echte ster, dat is dan de zon. Ja? Maar wanneer praten ze over de morgenster, dat is dan wat ze dan noemen Lucifer. En het is niet negatief. Maar het kan wel negatief uitpakken. Dat is dan zeg maar wat verlangen met iemand kan doen. Ja? Dus de Satan, wat we zo zeggen, quote unquote, de Satan energy is de vrouwelijke energie. Maar het is niet een slecht energie. Dat is ook de reden waarom vrouwen onderdrukt werden vroeger. Oké? En soms nog steeds. Ja? Want het is een religie geweest om vrouwen te onderdrukken. Daarom is de kerkelijke en de instituten en heel veel religies, die willen de vrouwen niet eens accepteren als deel van de leiderschap. Oké? Dus nu weet je waarom een vrouw in de katholieke kerk geen pastor kan worden en al die dingen. Het heeft te maken met dit soort gedachtegangen. Oké? En sowieso religie is gewoon een slechte instituut, maar goed, dan begrijp je waarom ze dan zo krom denken. Het zegt niet dat het verhaal fout is, het is gewoon de interpretatie van het verhaal die fout is. Ja, want Venus als zichzelf is perfect. Als verlangen, als symbool van verlangen en zo'n dingen, er is helemaal geen probleem mee. Maar mensen, corrupte mensen die mensen willen controleren, die creëren instituten om mensen zeg maar te weerhouden om te groeien. Dan krijg je dit soort religie zoals katholieke kerk. Oké, dit is de morgens een beetje verhaal. Dus wanneer Gligamesj afwijst, Gligamesj zegt van nee, ik ga niet met je naar bed, ik wil jou niet hebben als een vrouw. Ishtar die wordt eigenlijk boos en die gaat naar Anu. Anu is Odin, het is Yahweh, ja, dus voor de mensen die dan Bijbelreferenties nodig hebben. Want je praat over Yahweh en in dit geval, als we praten over Yahweh, dan is Ishtar, kan je zelf zeggen, dat is dan een aspect van Maria. Terwijl ik Maria meer ziet als Isis, ja, of Gaia. Ja.
Maar Ishtar is een aspect van goddelijke vrouwelijkheid. Ja? Daarom praten ze ook over Elohim. Dus zijn Elohim is de goden, zeg maar. En het zijn aspecten van God. Of staten van bewustzijn. Staten van bewustzijn. Oké? Want de vraag die iedereen zich moet stellen, ja, altijd. Hoe kan ik een wezen worden die waardig is? Ja, om mens genoemd te worden überhaupt. En dan zelfs God genoemd te worden. Ja, want zelfs de Bijbel. Dus voor degene die een beetje zitten lullen, ja, het is alleen maar één God. In de Bijbel praten ze, daarom is de Christus de God der goden. Want ze beschouwen mensen die een bepaalde staat van bewustzijn hebben bereikt, beschouwen ze dan als goden. En als je de Christusbewustzijn hebt bereikt, dan ben je eigenlijk boven de goden. Weten en vervloeken de anderen die niet hun gedachten aanvaren. Dus volgens mij, ja. Nou, het is niet alleen maar volgens jou. Dat is eigenlijk wat gebeurt. Er zijn dan heel vaak de schriftgeleerden. Heel vaak weten ze ook wat ze doen, hoor. Ja? Ze hebben gewoon een agenda. Ze willen gewoon de populatie zoveel mogelijk dom houden. En dezelfde agenda hebben de politieke mensen. Dezelfde agenda religieuze mensen. Dezelfde agenda de bankwezens. Ja, de geldleners, die hebben dezelfde, al deze instituten van de wereld hebben dezelfde agenda. Precies hetzelfde. Mensen zo dom mogelijk houden zodat we ze kunnen controleren. En dieet. Ja, wij moeten dan zeg maar stoppen met te doen wat ze dan continu vragen van ons. Dat is het. We zijn nog dom genoeg om te blijven doen wat ze vragen. Maar dus Gligamesj heeft gezegd, nee, ik ga het niet. Ik ga niet met jou, je wordt niet mijn vrouw, ik wil je niet hebben, bla bla bla. Toen heeft Ishtar Anu, dat zeg maar, dus de vader van Ishtar, dus is de oppergod, kan je zeggen, je Yahweh, of de Odin, ja. Die heeft hij gevraagd voor de stier van het hemelstier. Ja. En de hemelstier verwijst naar Taurus. Dus dan praat je over Venus. En dan in de tarotkaart zie je ook wel dat, in de vele tradities ook, dat Venus Taurus heerst. Taurus is dan zeg maar de kracht van Venus. Ja? Dus Venus, de stier representeert natuurlijk kosmische kracht. Instinct, vruchtbaarheid, aardsbegeerte, overweldigende levensenergie. Want als je die verlangen, mag je uit welke verlangen ze zijn, als je die onderdrukt, ja, dan stuurt Ishtar, dus Venus, de boel, de stier, naar je toe. Ja? Net als Umbaba representeert angst, de stier representeert verlangen. Ja? Verlangen en instinct zelfs. Ja? Dus Venus en de stier, die gaan hand in hand. Dus wanneer ik dan zeg maar de teksten las, een tijdje geleden hoor, zag ik dat, en dan vervolgens lees je, en dan zie je dan zie je opeens Ishtar, die zegt tegen Anu, ik wil dat je mij dus de hemelstier stuurt. Toen is het verhaal heel duidelijk geworden. Het is allemaal niet zo moeilijk meer. Ja? Dit is hoe de zeg maar, de adepts en de magus en de meesters van vroeger, ja, verhalen vertellen, mythologieën vertellen, en je krijgt ze, die symbolen en concepten continu komen ze bij elkaar samen. Zelfs de Bijbel, daarom heb ik dan zeg maar de hele Bijbelserie gedaan, zodat jullie dan zeg maar al deze tradities terug kunnen zien in de Bijbel. Ja, dus Ishtar en de hemelstier, en dan wij kennen de Venus en Taurus, die kennen de meeste mensen natuurlijk. Ja. Het is altijd vruchtbaarheid en verleiding gaan hand in hand. Ja. En dus je verleidt, wanneer een vrouw vruchtbaar is, dan verleidt hij het meest. Ja. Schoonheid en bezit. Dus eigenlijk de verhaal hier is, niet alles wat mooi is goed voor je. Dus hou dat een beetje in de gaten. Dus wat is Ishtar? Daar hebben we al een klein beetje over gehad. Het is een godin. Het is niet alleen een godin en niet alleen een vrouw. Maar ook verlangen, verleiden, emotionele macht.
Ja? Seksuele energie vooral. Ja? Dat wat jou uit balans kan brengen. Maar ook dat wat leven kan scheppen. Dus het heeft twee kanten. Dus het is niet per definitie slecht. Ja? Hetzelfde idee ook van het vermoorden van een baba betekent niet per definitie dat ze iets goeds hebben gedaan. Ja? Soms laat het universum jou iets doen, of hij gun je iets, ja? Zodat jij een les kan leren, zodat je beter kan worden in iets anders. Ja? Hetzelfde als Ishtar. De eerste les is voorbij, nu komt Ishtar, en Ishtar is verlangen. Hoe ga jij ermee om nu? Dus verlangen is niet het probleem. Verlangen beweegt eigenlijk mensen. Je komt opstaan en dan ga je iets creatiefs doen bijvoorbeeld. Het creëert kunst. Het creëert liefde. Het creëert kinderen. Het creëert een hele beschaving. Dus verlangen is perfect. Is hartstikke goed. Maar onbewust verlangen, daar gaat het om. Verslaafd. Word je verslaafd van. Vervormd. Verblind je. En dan bezit die jou. Dus je wordt slaaf ervan. Het probleem is dus niet het verlangen. Het probleem is, wie is dan de meester? Ja? En dit is, zeg maar, waar de masterclass ook over gaat. Maar om meester te worden over deze dingen, moet je eerst begrijpen hoe jij zelf werkt en hoe je bent. En dan, niet alleen maar dat. Je moet begrijpen hoe je moet zijn. Wat is dan de ideale voor een mens? En elke tarotkaart in dit geval, daarom zeg ik ook, tarot is niet waarzeggerij. Het heeft te maken met bewustzijn. Begrijpen hoe een mens moet zijn. Ja? Ik heb in de masterclass een hele monografie over zijn. Wat wordt bedoeld als gezegd wordt, je moet er zijn. Ja? Dus het meesterschap over je gedachten, over je spraak, over je hart en over je acties. Hoe word je meester erover? En als jij zegt tegen mij dat je meester bent over al deze dingen, ja, dan lieg je tegen jezelf, om te starten. De meeste mensen die zijn er niet zo ver. Ja? En hoe weet ik dat? Kijk naar de wereld. Ja? En als iets anders jou buiten jouzelf je triggert, als je boos wordt, en dan wordt getriggerd door dingen die andere mensen zeggen en dat soort dingen, dan ben je er nog niet. Ja? Ga gewoon naar de les toe, zou ik zeggen. Leer een beetje meer. Begrijp jezelf een beetje meer. Ja? Ik zeg altijd, kijk naar de wereld. Je gaat mij niet vertellen dat de wereld hartstikke perfect is. Maar als dat zo is, dan zal ik hier niet zijn, hoor. Hoe zie ik dat nu? En dit is waarom ik zeg dat we nog niet daar zijn. Ja? Men heeft obsessie met status. Men denkt überhaupt dat ze status hebben. Dat vind ik allemaal zo grappig van tegenwoordig. Maar mensen praten over hun reputatie. Like, who the fuck are you? Like, letterlijk. Hoezo je reputatie? Je bent gewoon niks. Niemand. En niks nut. Je bent 1 in 8 miljard mensen. Hoezo reputatie? Ik word er echt scheidsziek van, man. Mensen houden van aandacht zoeken. Ja? Hoeveel likes heb ik? Hoeveel views heb ik? Ik doe dit niet voor likes en ook niet voor views, hoor. Ja? Ik hoop dat mijn lessen de juiste studenten bereikt. Ja? En zoveel mogelijk ook. Want ik weet wel dat mensen er zijn die eerlijk deze informatie aan het zoeken zijn. En ik wil eigenlijk een instrument zijn voor diegene om die informatie ook te ontvangen en te vinden. Ja? Maar wat mij betreft, ik hoef die aandacht, sterker nog, ik hoef die aandacht niet eens ik wil het niet eens hebben. Dus dan krijg ik alleen maar boze mail en stomme mensen die mij lastigvallen, joh. Ja? Maar goed, men houdt ervan. Miljoenen subscribers en miljoenen views. En men is continu bezig in de social media. Obsessie met status, aandacht zoeken. Je ziet het ook in pornografie.
Ja, mensen zijn, heel veel mannen, er zijn zelfs onderzoek erover gedaan ook over pornografie. Dus zeg maar de, de, de mannen zeg maar, die erin zitten, die niet eruit kunnen. Ja? Men zoekt validatie. Men wil men gelooft niet dat het oké is, zolang een ander hem niet zegt of haar zegt van dat het oké is. Dus men zoekt buiten jezelf, zoek je validatie. Je wil macht hebben, macht uitoefenen. Je weet toch, een soort een influencer, daarom noemen ze het ook een influencer, die heeft bepaalde macht natuurlijk. Hè? Want vooral in, in het oosten, als zo'n influencer zeg maar iets doet, dan gaat iedereen die hem volgt of die haar volgt het ook doen. Dus emotionele afhankelijkheid. Ja, heel veel vrouwen zijn emotioneel afhankelijk. Relatie zonder richting, je krijgt dat heel vaak. De relatie, er is geen richting, niemand, we gaan ergens naartoe, we hebben een relatie. Lust zonder verbinding. Ja, er zijn gewoon mensen die overal met iedereen naar bed gaan. En er is geen verbinding. Nou, als je dit zijn dingen die bewijzen dat verlangen jou hebben overgenomen. Als jij jezelf ziet in een van deze punten, dan is verlangen jouw meester. Ja? Dan ben je slaaf van verlangen. Dus verlangen, slavernij is niet alleen zweepjes, zwart en wit. Dat is het niet. Heel veel mensen denken dat. Maar dat is alleen maar één manifestatie van slavernij. Ja? Slavernij, fysiek nu die we hebben, zijn die instituten die wij zelf hebben. Die monsters, die umbabas die we zelf hebben gecreëerd in de wereld. Ja? De religie, politiek en geldsystemen. Dat is de moderne umbabas. Maar intern, individueel, voor ons allemaal, zit er ook een ander niveau van slavernij weer. Dat zijn onze verlangen. Maar heel veel mensen zijn slaaf van hun verlangen. Ja? Dus als jij niet bewust bent ervan, als jij niet begrijpt, ook hoe je ermee omgaat, dan word je gewoon slaaf van. Ja? En ik had het over zeg maar, verlangen hier. En eigenlijk relaties en lust zonder verbinding, et cetera, et cetera. Dus ik wou eigenlijk eventjes praten over wat een warm man is. Want heel vaak, in relaties zelfs, want als je vooral een relatie hebt zonder richting, of een relatie zonder verbinding, want men begrijpt niet wat het betekent om een man te zijn, of wat het betekent om een vrouw te zijn. Want dat is dan de volgende sheet, daar hebben we het over, wat is een ware vrouw. Ja? Dus een ware man van de optiek van goddelijkheid. Dat betekent, wanneer als man heb jij de hoogste, laten we zeggen, de hoogste vorm van mannelijkheid. Dat is niet wat jij nu op school leert of op social media ziet, van die verfijnde, feministische mannen zelfs. Ja? En mannen die continu janken. En het is oké om je fucking emoties te laten zien. Ja, een man is, ik zeg altijd, een man mag zijn emotie laten zien. Maar je hebt alleen maar 3 druppels te goed. 3 druppels. Hu en hu. En klaar. Stop met mietje doen. Ja, want huilen gaat het probleem niet oplossen. Ja, en mannen zijn mensen ze lossen problemen op. Ja, we zijn niet emotionele wrak. Dus doe maar gewoon je broek aan. En je mag emotioneel zijn, maar kort. Kort, krachtig en klaar. Een ware man overheerst niet. Dus al die politieke mensen zijn geen ware mannen. Ze zijn halfgebakken homo's. I'm sorry. Ja? Ik ben niet sorry voor wat ik heb gezegd. Ik ben meer sorry voor hoe het eruit, zeg maar, de droevige verhaal van onze realiteit. Daar ben ik sorry voor. Het maakt me droevig. Ja? We overheersen niet. We controleren niet. Een warme man die gaat niet controleren. Dus al die mannen die
politieke partijen zitten die willen controle en macht hebben, zijn homo's. Alle mannen die willen domineren omdat ze dan denken dat macht het beste is en dat homo's zijn geen ware mannen. En althans niet vanuit de optiek van goddelijkheid en vanuit de optiek van de natuurwetten. Ja? En impulsief reageren, ook homo's. Ja? Maar een ware man beschermt. Ja? Jouw vrouwen en kinderen die voelen zich veilig rondom jou heen. Niet rondom de instituut heen. Rondom jou als persoon, individueel heen. Heel vaak zeggen die kinderen en die vrouwen, hoor je ze zeggen, ik voel me veilig bij je. Oké? Ik voel me beschermd door je. En een ware man geeft richting, heeft een visie. Dat is wat mannen doen. Ze hebben een visie, ze beschermen en ze zorgen ervoor dat fucking kinderen vrij kunnen zijn. En vrij kunnen spelen. En veilig kunnen spelen. Dus al die mannen die in de regering zitten, nota bene ook, en die aan kinderen komen, ja, zijn homo's. Er zijn mannen die dit soort dingen doen, die zijn geen echte mannen. Ik zeg homo's omdat ik heb nu tekort aan woorden om de gruwel en de bullshit die deze mensen doen uit te drukken in het Nederlands. Ja? Want het is erger dan homo zelfs. Een ware man die draagt verantwoordelijkheid. En ik zeg hier verantwoordelijkheid van beschermen en richting geven. Dus je neemt je verantwoordelijkheid op. Je gaat zorgen dat jouw gezin en je buren, de kinderen van de buren beschermd kunnen spelen. Beschermd kunnen zijn. Je vrouwen beschermd zijn. En dat ze dan beschermd kunnen groeien en hun dingen doen die ze gedaan moeten, die ze willen doen. Een ware man is niet iemand die geld brengt naar huis en klaar. Dit is geen bank. Ik zeg altijd, ik ben geen bank van Glen of zo. Dit is geen ware man. Als je geld naar huis brengt, oké, cool, leuk, gezellig, maar dat maakt je niet een man. Ja? Want ik ken kinderen die geld naar huis brengen, maar ze zijn geen mannen. Ja, dus dat maakt je geen man. Maar dat is voor de vrouwen die zeggen van ik zoek een echte man en dan zoeken ze alleen maar geld. Want dat is de eerste vraag die elke fucking vrouw vraagt bij een date. Wat doe je voor werk? Ja, je krijgt kortsluiting en dan klik. Doei, ik ga weg. Want ik ga niet met je lullen. Je bent leeg als een vrouw als je dat de eerste vraag is in een fucking date. Ja? En een ware man die beheerst zijn krachten. Die is sterk. Ik zeg altijd, een ware man is agressief. Ja. Er is een verschil alleen maar hier. Ik wil het wel even uitleggen. Wanneer een man agressief mag zijn. Wanneer hij de taak van bescherming moet uitvoeren. Dus ik zeg altijd, ga geen ruzie zoeken. Ga niet stoer doen. Daarbuiten. Maar wanneer ze voor de deur komen. En jouw gezin, jouw kinderen, jouw vrouw. Of de buurvrouw, de buurkinderen. Die je kent. Die zijn best wel chill. En ze komen lastigvallen. En wat ik bedoel lastigvallen, bedoel ik de agenten van het systeem. Politie, militairen en de belastingdienst en dat soort mensen die komen lastigvallen. Dan ben je agressief. Snap je dat? Want ze zijn bezig met steelprogramma. Dus autoriteit bestaat niet. Het is alleen maar in de hoofd van mensen. Ja? Je bent soeverein. Je bent vrij geboren en je gaat hopelijk vrij dood. Maar we maken slavenstructuren om ons heen. En we zeggen tegen de mensen, ja, we moeten blindelings geloven en vertrouwen. Maar zo werkt het niet. Ja? En als jij soeverein bent, kan jij geen ander systeem hebben. De systemen, een politieke systeem, die is alleen maar nuttig als je blindelings gehoorzaam bent. Je moet gehoorzamen. En als jij gehoorzaamt, dan ben je niet meer soeverein. Dan ben je niet meer vrij. Als je niet mag zeggen van nee, ik ga het niet doen. Begrijp dat dan gewoon. Het is allemaal niet zo moeilijk. Dus een ware man beschermt. En dat is het hem juist. Daarom is de wereld zoals het is. Want de wereld
hebben geen ware mannen meer. We hebben homo's overal. Die in pakken rondlopen. Ja, geld verdienen, naar huis brengen en dat is het. Maar wanneer er kwaad gedaan wordt over de hele wereld, houden we onze smoel dicht omdat ze zijn bang voor dat de regering hun huis meeneemt of een auto meeneemt die ze zogenaamd hard hebben voor gewerkt. Dan stoppen nou met onzin en verdedig je vrijheid voor fuck's sake en voor de kinderen en voor je vrouw. Maar nee, dat doen ze niet. Dus een ware man is sterk zonder weetheid. Je bent niet een klootzak. Je hebt liefde. Als ik kijk naar de Apple TV Chief of War met Jason Momoa. Dat is een man. Heeft een hart. Gaat naar die vrouw toe. Heeft liefde voor zijn vrouw. Voor zijn kinderen. En dan vervolgens is hij gewoon genadeloos met de vijand. Genadeloos. Die plunderen gewoon brute kracht. Dat zeg ik tegen mensen. Brute kracht. Kom voor mijn deur. Kijk wat de fuck ik met jou ga doen. Mag je kapot gewoon. Smul niet met mijn vrijheid. En die van mijn kinderen. En die van mijn vrouw. Dus hij heeft vuur zonder chaos. Kan leiden zonder tirannie. Zijn kracht dient leven. En dat is precies wat ik doe. Je verdedigt de vrouwen in je leven. Je verdedigt de kinderen in je leven. Dat is wat je moet doen. En vervolgens ga je lief met hun om. Je gaat hun niet beheren en controleren en denken dat jij de baas bent en allemaal onzin. Die de televisie jullie hebben geleerd en al die onzin. De vrouw is vrij. Net als jij ook vrij bent. Het is gewoon een individu die vrij is, niet jouw bezitting. En dus je mag hem ook niet verkrachten. De kinderen precies hetzelfde. Je mag kinderen niet breken. Wat doe je? Je stuurt ze naar een fucking instituut. De reden dat de scholen bestaan is om die kinderen te breken naar gehoorzame slaven. En wat doet de vader? Stuurt hem naar die fucking instituut. Gewoon gebrainwashed wordt en gebroken worden door deze instituten. En dan wat gebeurt er daar? Ze worden ook aangeraakt, aangerand en verkracht. En die fucking instituten ook heel vaak. Dan sturen we naar de kerk. En dan gaan de pastoren ook met hun handen, met zijn vieze fucking handen daar op de kinderen. En dan op de vrouwen. Kijk, ga naar Netflix. Er zijn heel veel van die Netflix-series tegenwoordig. Die praten over deze culten. De religieuze culten die pastoren continu met een vieze hand aan die vrouwen komen. Zonder hun toestemming. Als die vrouw ja zegt, geniet ervan. Als die vrouw nee zegt, je blijft je poten vanaf. Dat is allemaal niet zo moeilijk hoor. En als je gewoon zo gedraagt, dan heb je genoeg vrouwen in je leven die de benen open willen maken voor zo'n man. Wat is een echte vrouw? Een echte vrouw manipuleert niet. Heel veel vrouwen zitten gewoon te manipuleren. Manipulateurs. Ze zoeken aandacht. Ze gebruiken hun emoties ook om te manipuleren. Huilen continu. Ja, zodat de man zeg maar doet wat hun willen. Ze willen controleren door hun schoonheid. Dat is niet een ware vrouw. Een ware vrouw die geeft bedding. Dat betekent je brengt stabiliteit en rust in huis. Je zorgt gewoon voor het leven in je huis. Het is dan je fucking man en je fucking kinderen. Dat is allemaal niet zo moeilijk hoor. Het is niet ouderwets om een vrouw te zijn. Het is niet ouderwets om een zorgpersoon te zijn. Jij kan niet gaan vechten met die fucking leeuwen daar buiten. Als je dat gaat doen, ga maar lekker dan doen. En dan als je dan gewoon helemaal bont en blauw geslagen wordt door een andere fucking man, ga niet zitten klagen.
Dus stoppen nou maar gewoon met dit. We zijn gelijk bullshit. Mannen en vrouwen zijn niet gelijk. Er was nooit bedoeld dat we gelijk zijn. We hebben rollen. En voor de natuurwet moeten die rollen gewoon gerespecteerd worden. The end. Daarom kunnen vrouwen, heb je niet gemerkt dat vrouwen niet kunnen stress kunnen? Ze kunnen niet tegen stress. Als er stress komt, dan gaan we werken, zetten stressen. Het is gewoon puinhoop. Omdat dat initieel een mannentaak was. En ze hebben het op zichzelf genomen om die stress over te nemen. Daarom hebben ze problemen ermee. En omdat ze dan zeggen maar zogenaamd, we zijn gelijk aan kwaliteiten, mensen. Aan kwaliteiten. Ik kan lief hebben, vrouw kan ook lief hebben. That is the end. Je geeft bedding, stabiliteit en rust. Ja, als man thuis komt, ben net gaan vechten daarbuiten. Als ik thuis kom, wil ik niet gezeik horen. Dat is het laatste wat je zoekt aan een vrouw. Daarom gaan mannen niet met een vrouw om. Omdat ze dan komen naar huis en ze te zeiken over bullshit. Ze moeten waarheid voelen, leven dragen, grenzen bewaken. Een ware vrouw is zacht zonder zwakte, gevoelig zonder chaos, liefdevol zonder zelfverlies, kracht zonder hardheid. En zij voelt wat zuiver is, wat leven geeft, wat vernietigt. Ze zorgt ervoor, ze zorgt, het is een zorgenergie. Het is de priesteres die educatie verleent. Zelfs natuurwetten, die wordt gesmaat. Dat is een vrouwelijke energie. De priesteres, haar aanwezigheid ordent het leven zelf. Een priesteres in haar voelt dieper. En de leeuwin in haar bewaakt de heilige. Zij is degene die de heilige het meest moet bewaken zelfs. Dus een ware vrouw is niet slaaf aan aandacht. Maar meesterschap over haar gevoel. Dus er kan geen excuus van, oh, het is mijn periode, dus laat me even lekker exploderen. Dus ik hoop dat dat duidelijk is, man. De wet van geslacht. Dit is het punt ook, want dit wet is actief. Overal. Over het hele universum, in alle gevallen, ook in het gedrag van de mensen. Overal is dit actief. De mannelijke kracht geeft richting, bescherming en structuur. Ja? En de vrouwelijke kracht geeft bedding, gevoel en verbinding. Ja? Wanneer beide in harmonie zijn, ontstaat er orde, liefde, vruchtbaarheid en groei. Allemaal. We hebben dat niet. We hebben geen orde in de wereld. We hebben geen liefde in de wereld. Ja? Zelfs vruchtbaarheid wordt onder druk gezet. En groei, we praten hier over evolutionaire groei. En we hebben zelfs, ik zou zelfs zeggen, technologische groei, zelfs dat is minimaal. Als je dit wil, ik bedoel, als jij... Oké, ik ga niet, anders ga ik uit de context. Wanneer zij botsen, dus wanneer man en vrouw botsen, ontstaat chaos, wat we hebben in de wereld, controle, wat we hebben in de wereld, manipulatie, wat we hebben in de wereld, vernietiging, wat we hebben in de wereld. Oké? Dus dat betekent man en vrouw ze hebben nog niet geleerd om samen hun rol op zich te nemen. Wat ik juist net heb gegeven aan iedereen hier die meeluistert. Dus tablet 6 gaat niet over seks. Ja? Seks is een hele directe manier om hierover te gaan praten. Maar het gaat niet over seks. Het gaat over energetische balans. Mannelijke en vrouwelijke balans. Ja? De grootste test komt na angst. De grootste test die
na overwinning komt, is angst. Sorry, de grootste test komt na overwinning, zeg maar. Dus na angst komt verlangen. En de reden waarom is dat omdat succes je ego activeert. Je denkt dat je... Ja, ik ken mensen die op het moment dat ze school hebben afgemaakt en een goede baan hebben of een goede bedrijf hebben opgezet, ze krijgen stront in hun hoofd. Dat is het probleem. Ze krijgen stront in hun hoofd. En die stront die weerhoudt ze om verder te groeien. Daarom word je weer getest. Ja. En de mensheid die is zo vaak getest. En we blijven maar gewoon falen. Dus overwinning creëert honger. Dus verlangen. En overwinning trekt macht aan. En aandacht verleidt natuurlijk. Al die aandacht die je gaat krijgen, het verleidt je. Dus heel veel mensen die kunnen zeg maar de angst overleven. Dus die overwinnen dat. Maar heel veel mensen kunnen niet tegen hun succes. Heel vaak zijn mensen zelfs bang voor om succes te zijn. Succesvol te worden. Ja. Maar het is een keuze, mensen. Al deze dingen zijn keuzes die je maakt. Dus laten we even praten psychologisch eigenlijk. Hè? Hoe kunnen mensen zichzelf verliezen? Wanneer ze dan zeg maar deze test ingaan, wanneer ze dan getest worden op hun verlangen, hoe verliezen ze zichzelf? Heel langzaam. Kleine compromissen, kleine verslavingen, kleine leugens, kleine verlangens. En totdat zeg maar, het verlangen zeg maar, de hele shitzooi overneemt. Dus je hele lichaam, je hele gedachtegang, je hele leven overneemt. En bepaalt gewoon hoe je dan zeg maar, gaat leven. Dus wanneer je denkt van ik beheers dit, terwijl zeg maar, het verlangen jou beheerst. Zeg maar. Dus laten we even praten over dan, zeg maar, de tarotverbinding. Hoe dit zeg maar, in de tarot naar voren komt. Als kracht. De krachtkaart is de kaart van de vrouw. En zie je daar, de leeuw. Dan heb je dan een leeuw. En dan heb je dan zeg maar, die vrouw die de leeuw vasthoudt. Oké? En de geliefde. De geliefde is direct de kaart die hier praat over de wet van geslacht. De wet die de man en vrouw tot harmonie en liefde. Liefde wordt gegenereerd daardoor. Hè? Daarom is het dan de loverskaart. De geliefde. Ja? Dat is dan eigenlijk de kaart van keuze. Dan als de man en vrouw bij elkaar komen en op de juiste manier ontstaat keuze. Onderscheidingsvermogen. Je gaat dan zeggen van we gaan dit doen, we gaan dat doen. Er komt keuze, vrijheid. Keuze is eigenlijk vrijheid ook. Ja? Aantrekking, verbinding, verlangen. Dat is dan de geliefde kaart. Daar gaat het over, de geliefde kaart. Ja? Dus liefde of verleiding. En dan heb je dan de krachtkaart. Is beheersing, innerlijke discipline en leiding over instinct. Dat is de reden waarom de vrouw, en dit is ook heel belangrijk om te begrijpen, het is een vrouw. In de krachtkaart is dit een vrouw die de leeuw zijn mond open houdt zo. Op die kaart. En het is op de tot-dek is die nummer 11. En op de Rider's Waite is het nummer 8. Ja, dus daarom heb ik daar 11 en 8 gezet. Want die kaarten zijn geswitcht door Aleister Crowley hebben ze geswitcht. En nummer 11 normaal gesproken is de kaart van in het Engels justice. Justice is, wat is justice ook alweer in het Nederlands? Gerechtigheid. Gerechtigheid. De kaart heet dan ook volgens mij kaart gerechtigheid. Ja? Dus, maar als nummer 11, trouwens nummer 11 representeert dus de gerechtigheid, representeert de natuurwetten. En de switch, ik begrijp de switch, maar het is geen goede switch. Dus daar ben ik niet eens met Aleister Crowley. Het is geen goede switch. Je moet de natuurwetten niet onttronen. De natuurwet is op de troon.
Je ziet ook als je dat op de kabbalistische boom, de tarotkaarten legt, dan zie je dat de nummer 11 de perfecte plek is voor die kaart. Daar heb ik volgens mij ook over gehad. Dus wat wil ik hiermee zeggen? De verlangen die mensen krijgen, de test die je krijgt, is niet om zeg maar het. Wanneer je de test ingaat, wanneer je de reis gaat en je krijgt deze test, de bedoeling is dat je je verlangen beheerst. Dat is wat nodig is voor ons allemaal. Beheersing. Daarom de krachtkaart. De krachtkaart is een staat van goddelijkheid. Dus elk van deze kaarten is een karakteristiek die je moet hebben in jezelf. En hoe meer karakteristieken je hebt, en vooral de grote arcana je hebt in jezelf, hoe meer je gaat lijken op goddelijkheid. Ik hoop dat dat duidelijk is, man. Er is als gruwelijk tradities om mensen aan te sturen om de goddelijkheid in hun te activeren. Dus die lijst van ware man en ware vrouw, die heb ik hier uit mijn vinger, zeg maar. Het is iets dat in de tradities naar voren komt. Wat betekent het om een ware man te zijn? Wat betekent het om een ware vrouw te zijn? En tot nu toe, dit is beter dan de bullshit die we aan het doen zijn. Dit is mijn punt ook. Onze voorouders, die hadden het 10.000 keer, soms zelfs miljoenen keer beter. Ja, in gedachten en in actie. En ook in, zeg maar, ik praat niet over 2000, we zitten al te falen, meer dan 4000 jaar zelfs. Dit is het probleem ook. Men denkt, omdat men kijkt alleen maar naar de afgelopen fucking 4 jaar, 5000 jaar misschien. Ja? En dan denkt men, wel, de wereld was zo, de mensen. Nee, de mensheid is meer dan 100.000 jaar oud. Ja? Ga me niet vertellen dat het in de Bijbel staat, dat het in 1 dag is gemaakt. De mensheid is meer dan 100.000 jaar oud. De verhalen van de mensheid is zelfs nog langer. Ik praat volgens mij zelfs over 300.000, 400.000. Sommige boeken, sommige tabletten die verwijzen naar dat soort aantal jaren. De mensheid bestaat al. Dus, en wij hebben een referentie alleen maar van 5000 jaar en we denken van, oh, we zijn vooruit gegaan. We zijn achteruit gegaan. We zijn erger en lager dan achteruit gegaan. Laat me het even zo zeggen. We zitten nu in minus 1 miljoen. Want we zijn niet eens op 0. Want op 0 betekent dat je alle corrupte gedachten is weg. Je begrijpt de wereld, je kan het zien en dan pas ga je beginnen te leren. Maar wij zitten minus 1 miljoen, omdat al die corrupte gedachtegangen die mensen hebben, die moeten eerst weg. Die moeten eerst schoongemaakt worden. Ja, dat wij dan gelijk zijn. Weet je wel, die onzin. Ja, we moeten deze instituten hebben, anders kunnen we niet leven. Al deze gedachtegangen. We moeten geld hebben in het leven, anders kunnen we niet leven. Al die dingen. Die moeten eerst weggepoetst worden en dan vervolgens moeten de instituten weg. En dan vervolgens komen we op 0. En dan pas kan echte kennis überhaupt in de mensheid gegoten worden. Want zolang dat niet gebeurd is, dan praten we over mensen die slim zijn. En dan die woord slim wil ik soms niet eens gebruiken. Want als je iets krijgt, dat betekent niet dat jij dus zo slim genoeg was om het allemaal te ontdekken. Niet omdat je iets krijgt, betekent dat want de Egyptenaren die hadden het goed. Die zeiden van alles wat jij zogenaamd, het woord inventor, zeg maar, iemand die zeg maar iets bedenkt, die was niet eens in de vocabulaire. Want ze begrepen ook wel dat elke idee die je hebt, is niet van jou. Want de gedachtegangen die je krijgt, die zijn imprints. Die worden dan zeg maar gegeven. Maar goed, enfin. Als jij dan toch wel dit woord wil gebruiken, dat jij dan zeg maar de bedenker bent en zo dingen. Oké, cool. Doe je ding, man. Als je jezelf voor de gek wil houden. Ja? Maar het punt is dat we zitten
minus 1 miljoen. We moeten eerst al deze lagen van onzin weghalen van ons leven. Dan komen we op 0. En dan kan echte wijsheid ingegoten worden in de mensen. Wijsheid is niet alleen maar calculus, rekenen, wiskunde. Want dat zijn we goed in, zogenaamd. Maar dat is niet wijsheid. Ja? Wijsheid zijn die dingen niet. Een wijs persoon, die begrijpt hoe de natuur werkt, hoe de werkelijkheid werkt. En gezamenlijk met de logica kan hij dan zeg maar een degelijke conclusie trekken op basis van zijn kennis over de werkelijkheid en de liefde die hij, creatieve kracht die hij dan bezit, of hij of zij. Ja, dan praten we over wijsheid. En trouwens, het heeft ook meer te maken dan alleen maar liefde in de zin van voor iemand lief zijn of zo. Ja? Liefde heeft te maken met balans. Ja, en dan gaan we heel diep in het materie. Dan moet je dan maar gewoon de masterclass nemen. Want daar heb ik het, dan neem ik mijn tijd om het allemaal uit te leggen. Ook in de monografen. Dus de vraag is eigenlijk dit. Wat beheerst jou? Lust, aandacht, status, validatie, emotie, seks, macht. Dus wat jij niet beheerst, zal jou beheersen, mensen. Zo simpel is dat. Zo simpel is dat. En dan ben je gewoon een slaaf van je verlangen. En het idee is niet alleen maar de geest vrij te krijgen, maar ook de fysieke lichaam vrij te krijgen. De vrijheid moet in alle dimensies plaatsvinden. En zo zie je ook, als je in de ene dimensie vast zit, in dit geval in de fysieke, heel vaak zit je ook vast in de brein, in het hart, en in je actie. Ja? En ook in je woorden. Dan zit je gewoon vast. En dan zullen deze dingen jou gewoon beheersen. Dan ben je geen vrije man hoor, of geen vrije vrouw. Dan kan je wel aan jezelf liegen dat je dat bent, maar dat ben je niet. En daarom heb je pijn en daarom lijd je. Omdat je jezelf niet eens begrijpt. En dan beheerst deze dingen jou. En het is een ketting die jij toestaat. Jij staat er toe. Dat is dan de devilskaart, de duivelskaart in de tarot. Dus ik wil niet dat jullie gaan onderdrukken, want onderdrukking is geen meesterschap. Je moet de test doorheen gaan. Je moet bewust lijden. Dus Ishtar is niet gevaar. Heel veel mensen denken van, oh, Ishtar gevaar. Nee. Zij representeert wat hij moet representeren. Ja, en als je Ishtar onderdrukt, zoals je verlangen onderdrukt, dan stuurt hij de hemelstier. En de hemelstier die komt met heel veel kracht. Dus beter onderdruk je het niet, beter controleer je het. Beter beheers je het. Beheers jezelf. Dus, al deze mooie dingen die Ishtar meeneemt. Ishtar is schoonheid en creatie, kracht, emotie, vruchtbaarheid, leven. Brengt Ishtar naar je toe. Want je verdient het ook eigenlijk. Maar je moet er bewust mee omgaan. Want anders wordt het manipulatie. Verslaving. Ja, en vernietigt, zeg maar, eigenlijk verlangen je. Vernietiging. Al die mooie dingen die Ishtar brengt, moet je niet onderdrukken. Je moet je beheersen. Oké? Dus eigenlijk moet die energie geleid worden. Niet ontkend. Dat is wat de fouten die vele mensen doen. Ze ontkennen het, onderdrukken het. En dan krijg je problemen alleen maar, mensen. Oké. Nu gaan we dan, dit is de laatste sheet. De prijs van de reis. De tablet 7 is verlies en ontwaking. Enkidu, ja, die sterft in de volgende, zeg maar, in de volgende tablet. Dus na verlangen komt verlies. Enkidu die sterft. En de held wordt geconfronteerd met sterfelijkheid. Dus dit is het punt dat we gaan praten over sterfelijkheid. De dood. Ja?
dat representeert ook op de tarotkaart de kaart de dood. Oké? Dus de vraag is eigenlijk niet van hoe win ik. Dus je bent niet meer bezig met successen van het leven. Je gaat ook merken, hè, oudere mensen, op een gegeven moment zijn ze niet meer geïnteresseerd in macht en posities en carrière en al die dingen. Want er komt iets dichterbij, de dood. Dus dan gaan ze dan ook, heel vaak in tradities zie je volwassen mensen. De jongere generatie zijn bezig met geld verdienen en shit. Vind ik persoonlijk een verlies van je tijd. En dan wat gebeurt er nou? Rond de 40 jaar naar boven, dan zul je zien dat de meeste mensen in geheime orders ook, die zijn allemaal richting 50, 60 boven. Want dan hebben ze tijd en energie, of niet eens energie, maar tijd. Voornamelijk tijd om zeg maar kennis op te doen. Het is eigenlijk, vind ik zelf, een beetje te laat. Maar goed, dat is nou hoe de structuur van de wereld ja, ze hebben geen andere keuze, laat ik het zo zeggen. Maar wat blijft er over wanneer je alles verliest? Ja? Alles verdwijnt, al die macht en al je auto's en je huisjes en al die dingen. Wat blijft er over? Ja? Dan ga je zien ook dat die dingen helemaal niet eens belangrijk, dat je dacht dat ze zo belangrijk waren, je aandacht en je macht en je dingen. Dan zijn die niet zo belangrijk. En vooral wanneer de dood daar voor de deur staat. Ja, dan ga je zien dat mensen heel anders gaan nadenken. Want hun spullen hun niet kunnen, hun spullen, hun macht en hun status hun geen onsterfelijkheid kan geven. Ja? Dan ga je ook begrijpen de onzinnigheid van al deze dingen. Oké? Maar goed, laten we hierbij houden, mensen. Ik hoop dat jullie een leuke presentatie hebben gehad. En ja, als jullie vragen hebben, kunnen jullie altijd natuurlijk mij e-mailen. Voor nu zeg ik altijd Anouk Netef, Sesh, en Maat. Tot de volgende week, waar we gaan praten over verlies en ontwaken. Tot ziens, mensen.